We doen het nu voor het eerst zelf zonder begeleider. En we hopen dat er een mooi resultaat komt. We staan nu bij Zuid-Zande en dat heeft alles te maken met ons item. Want ons item gaat erover dat hier een wietplantage is gevonden. Daarom wouden we er eens een kijkje gaan nemen. Wat heb je gedaan toen je hoorde dat hier een wietplantage was? Jee, ik schrok mijn eigen ongeluk toen ik dat hoorde. Ik was aan het werk in Katzand en mijn vrouw belde dat er iets ergs was gebeurd. Dus ja, toen ben ik op de terugweg, toen ik van Katzand kwam, ben ik hier langs gereden en toen zag ik alles in de tuin liggen. En toen zag ik de Luxeflex naar beneden, gaten in het plastic gesneden, want ze hadden overal plaatmateriaal en plastic voor de ramen gespannen. En daar schrok ik behoorlijk van. Oké. En weet u misschien hoe lang de wietplantage hier al heeft moeten zijn? Die meneer die wietplantage heeft gedaan, die heb ik nog gesproken. Die hebben we aangehouden op de straat later in de avond nog. En die vertelde dat hij ongeveer 3 tot 4 maanden bezig was. Ja, ik zag nadat het was gebeurd, een paar dagen later, allemaal bedrijfsauto's die voor de deur staan. Wat had dat ermee te maken, al die bedrijven? Nou, dat was van de Delta. De Delta die is de stroomleverancier voor het huis natuurlijk. En als er wietplantages zijn, dan is er ook vaak illegaal stroom afgenomen. Illegaal stroom wil zeggen, dan gaan ze buiten de meter om de stroom afnemen. En dat hadden ze hier ook gedaan. En als de Delta, die wil dat natuurlijk niet. Dus dan hebben ze niemand zijn meter uit de meterkast verwijderd. Oké. En al die andere mensen die hier stonden, dat zal waarschijnlijk politie geweest zijn. Die alles wat hier aan het plafond hing, dat waren allemaal afzuiginstallaties. En dat hing hier vol met lampen om die wiet te laten groeien. Want dat was in deze slaapkamer en de slaapkamer hiernaast was dat. Hebben ze al die lampen verwijderd en hebben ze hier allemaal door het raam gegooid. Dus heel de tuin lag vol. Oké. Er is hier een wietplantage in Zuid-Zande. Ze hebben hem gesnapt en wat vindt u daarvan? Een wietplantage in Zuid-Zande? Waar ergens? Mag ik weten waar? Want ik schrik hier een beetje van. In de Christoffelstraat. Nee, dat wist ik ook niet. En wie is er... hebben jullie nog meer informatie daarover? Wie was het? Het was een man van 25 jaar. Het was een huurder van een huis. En de huurder die kwam er pas later achter. En die eigenaar, dus degene die het verhuurde, die wist helemaal van niks? Nee, want hij wou een aantal dingen niet laten vernieuwen aan zijn huis. En hoe is die daar achter gekomen dan? Eerlijk gezegd weten we dat niet. Wat in Zuid-Zande ook is gebeurd. Want ja, wij als buren hier schrikken daar natuurlijk van. Want we hadden niks in de gaten. Je verwacht zoiets Nee. ook niet. Nee, wie denkt nou...
Nou, zoals u ziet zitten er hier overal gaten in de vensterbank. Ze hebben overal schroeven ingedraaid en ook overal spijkers ingeslagen om overal plaatmateriaal tegen te doen, zodat de ramen geblendeerd waren. Want er moest overal zwart plastic, er mocht geen licht naar buiten toe. Anders kon iedereen natuurlijk zien dat er hier een wietplantage was. Hebben ze ook overal gaten in de muur geboord, er zijn overal latten over gespannen. Rondom zijn overal gaten gemaakt, overal in de deuren geboord en de kozijnen geboord. En dat doen ze om overal plastic voor te spannen. Op de vloer ligt nu laminaat, maar daar hebben ze gelukkig hele stevige vijverfolie op gelegd, zodat het water er niet doorheen kon. Want die plantjes hebben heel veel water nodig en dat loopt allemaal dwars door je vloer anders. En het nieuwe plafond wat erin ligt, dat hebben we van de week al gedaan, want er zaten overal hele grote gaten in, van een emmer groot. Dus je weet wel hoe groot de wateremmer is. Er zaten 3 grote wateremmergaten per plafond, per ruimte, om afzuigingen en lucht en afvoer in te doen. Als we even naar de volgende ruimte lopen, dan kan je ook zien. De deuren bijvoorbeeld hebben ze gewoon van die wc-dingetjes opgezet. Gewoon om makkelijk binnen en buiten te kunnen. Hier komen we in de mengkamer, noem ik het maar, want hier hadden ze allemaal groeistoffen staan om die plantjes beter te laten groeien. Dus dat werd met weegschaaltjes gewogen, heb ik ook gevonden hier, kleine weegschaaltjes en maatbekertjes. Ik heb hier ook nog een sproeier waar die zijn wietplantjes mee water gaf. Dus dat had hij aangesloten op de waterkraan. Dus nou ja, en alles was zwart geverfd, het ziet er gewoon niet uit, ze hebben gewoon eigenlijk alles gerenoveerd. De vloer, ja, je ziet het wat een bende het is. Het is nog niks van het is nu opgeruimd, om het maar heerlijk te zeggen. Hier is alles beschimmeld van het vocht. Want ze hadden natuurlijk al die planten, die stond helemaal vol met planten hier. En ja, dan zie je gewoon de schimmel op de muur komen. Dus dat gaan we nou fixeren en proberen te repareren. Dit was allemaal mooi gestucadoord door. En daar zitten nu grote gaten in de muur, overal plugjes geboord. Dus die moeten er ook nog allemaal uit. Ja, het is echt overal hebben ze gaatjes gemaakt om latten op de muur te zetten. Hier hingen grote elektriciteitsborden op de muur. Dus ook overal gaten in geboord. Zodat die tijdelijke stroomvoorziening er natuurlijk niet afkwam. En de plinten, ook hier, die zijn zodanig beschadigd dat dat ook allemaal vervangen moet worden, zeg maar. Nou, de achterdeur, ja, daar kon die man natuurlijk zelf dan niets aan doen die wietplantage had. Maar die is door de politie ingetrapt en die is ook helemaal beschadigd. Er moet echt een nieuw kozijn in. Dat is echt kapot, de achterdeur. Dus dat is allemaal vervelend werk. Yes, gelukt! Naast jullie huis is er een huis waar wiet is verbouwd. Wat vinden jullie daarvan? Ja, ik vind het wel raar, omdat het in zo'n klein dorpje is gebeurd, zeg maar. Dat zou je niet verwachten. Oké. En heeft u dan niks opmerkelijks gezien of was er niks opvallends? Nou, eigenlijk niet echt. We hebben eigenlijk niks gemerkt, dus... Oké, dankjewel. Wij vonden het een geslaagde dag en we hebben veel over wiet geleerd. Ik hoop jullie ook. Doe het nooit, hè? Want dat is heel slecht.